Beste orgelliefhebber, in deze tutorial behandelen we de functie koppels. Elk Johannesorgel heeft de standaardkoppels die ook op de meeste pijporgels aanwezig zijn. Daarnaast hebben de meeste Johannesorgels ook nog één of twee speciale koppels. De standaardkoppels zijn te verdelen in manuaalkoppels en pedaalkoppels. Via de manuaalkoppels zijn de manualen, de klavieren, aan elkaar te koppelen. Met de koppel zwelwerk-hoofdwerk wordt het zwelwerk aan het hoofdwerk gekoppeld. Dit betekent dat na inschakeling alle stemmen van het zwelwerk ook op het hoofdwerk te spelen zijn en dus gecombineerd kunnen worden met de stemmen van het hoofdwerk. Door gebruik te maken van de manuaalkoppel kan ik bijvoorbeeld heel mooi de hobo van het zwelwerk mengen bij de grondstemmen van het hoofdwerk. Dan speel ik eerst de grondstemmen van het hoofdwerk. En ik koppel daarbij de hobo van het zwelwerk. Via de pedaalkoppels zijn de klavieren aan het pedaal te koppelen. Door gebruik te maken van de pedaalkoppels is het mogelijk een volle orgelklank te laten horen. Zonder pedaalkoppels klinkt het bijvoorbeeld zo. Om het pedaal meer in balans met de manualen te krijgen, is het veel mooier met de pedaalkoppels. En dan klinkt het zo. De meeste Johannesorgels hebben naast de standaardkoppels ook één of twee speciale koppels. De manuaalbas, een baskoppel, en de cantus firmus, een melodiekoppel. De manuaalbas is een soort omgekeerde pedaalkoppel. Hij koppelt namelijk het pedaal aan het hoofdwerk, echter op een monofone manier. Alleen de laagste toets die gespeeld wordt op het hoofdwerk wordt gekoppeld. Zo kun je zonder gebruik te maken van het pedaal het orgel toch laten klinken alsof je met pedaal speelt. Gebruik de manuaalbas niet tegelijkertijd met pedaalspel. Dan krijg je namelijk dubbele pedaaltonen en dat geeft meestal een onrustig klankbeeld. Ik registreer gewoon op het pedaal. Dat kan ik dan op het pedaal spelen natuurlijk. Maar als ik de manuaalbas inschakel, kan ik dat precies hetzelfde ook op het manuaal spelen. En als ik dat dan combineer met manuaalstemmen, kan ik alleen op het manuaal spelen en dat klinkt dan alsof ik ook met het pedaal erbij speel. Cantus firmus is Latijn en betekent vaste stem. In orgelmuziek is dit meestal vertaald met uitkomende stem of solostem. De functie cantus firmus zorgt ervoor dat het zwelwerk monofoon aan het hoofdwerk wordt gekoppeld. Dit betekent dat alleen de hoogst gespeelde toets op het hoofdwerk wordt gekoppeld. Op deze manier kun je zonder op twee klavieren te spelen toch een solo laten klinken.
Gebruik de cantus firmus niet tegelijkertijd met de koppel zwelwerk-hoofdwerk, omdat deze alle toetsen koppelt, waardoor de solofunctie van de cantus firmus verloren gaat. Een voorbeeld van gebruik van de cantus firmus is bijvoorbeeld: op het hoofdwerk neem ik de fluiten 8 en 4 als begeleiding en op het zwelwerk registreer ik bijvoorbeeld een sesquialter registratie. Vervolgens met de cantus firmus eraan speel ik alleen op het hoofdwerk en dan klinkt het alsof ik toch de solo op het zwelwerk speel. En als ik dan ook nog het pedaal via de manuaalbas erbij koppel, dan zult u zien, ik speel uitsluitend op het manuaal en het klinkt alsof ik met een solo op het tweede klavier speel en met een baspartij op het pedaal.